Manon, hoi. Hoi. Kunstbende? Ja. Goed, hè? Ja, we zijn weer los. Ja, dit is kunstbende. Ja, ik hele jood alles strook heb. Waar hast u meenam? Nou, ik heb met Antje en Saona en die ben mijn versterking dit jaar bij kunstbende, de stagiaires. Zonder hun kon kunstbende niet, dus ik ben blij dat ze er zijn. Ja. Heel kwart. Kunstbende. Voor de mensen die het kennen haast net, maar toch nog even weten willen wat het precies is. Wat is het? Kunstbende is een landelijke wedstrijd voor jong creatief talent tussen de 13 en de 18 jaar. En wij zijn dan van regio Friesland. En verschillende disciplines, geloof ik, hè? Ja, het is inderdaad voor 8 categorieën in totaal. Dus muziek, dans, fashion, expo, DJ en film. Help. En taal. Ja. Dus jongeren die daarmee bezig zijn, die kunnen zich daarvoor opgeven. En dan kunnen ze hele vette prijzen winnen. Hartstikke leuk. Nou, we hebben een mooi voorbeeld hier al in de studio te staan. Hast u alles meedienen zelf? Of bist u meer, laat mij het maar organiseren? Dat ja. Ja, hè? Ja, let mij dat maar de Wat wand. hast u ooit zo'n een van die disciplines dienen of net? Nee, dat heb ik net niet. Nee. Wel een Nooit een lekker dans? maar, nou, ik speel een instrument, maar daar var hier dit net kin. Inschroevers ben we los. Ja, klopt. Ja. Welke criteria hanteer je? Nou, het moet eigen makken wezen. Dus het moet net een koffer van muziek wezen of iets en het moet ongeveer 4 minuutjes door. En verder moet het echt eigen wezen. Dus eigen makken. Het concept bestaat al even. Kun je merken dat het heel wat inburger is of dat het heel tijd moeilijker is om jonge banden mee te krijgen? Nou, het is natuurlijk zo dat de doelgroep, 13 tot 18, Ja, die vernielt zich, hè? groeit eruit. Dus je moet bezig blijven om op scholen en overal weer aandacht voor de kunstbende. En de truc is dan om de leraren en de mensen die in de kunsten bezig zijn, de professionals, om die mee te krijgen. Want die spotten de talenten. Zit je nog in een strenge jury of hoe gaat dat eigenlijk? Of wij is Ja, ben je hem de juryleden of doet een oor dat? Nee, wij zoeken zelf zeg maar onze jury uit. En die gaan dan beoordelen wie dan de beste is in de categorie. Ik kom aan, we hebben bij een brommer. Nee, waarom naar de trein dames hier aan de bar van de kunstband Drok Dwanen dus. Ik begreep dat je met workshops nog werk je. Ja, klopt. Iedereen die zich inschrijft of toch twijfelt, die kan op 21 februari in het Cultuurkwartier, waar we natuurlijk ook de voorronde hebben, de workshops komen doen. Dan kan je een stukje van je act laten zien, krijg je feedback, kan je er weer mee aan de gang. En Drok, waar mij nou op dit stuit? Vooral voorbereidingen en mensen zijn 4 krijgen om mij te doen. Ja, en de scholentour. Ja, Wat houdt dat in? we zijn er ook bezig om al je squallen te regelen van middelbare squallen. We hebben dan langs gaan maar een super vet filmpje. En dat lieten we dan zien en dan staat de deelnemers motiveren. Hartstikke leuk. Hey, t-shirt. Kijk, we delen t-shirts uit hoorde ik, dus ook voor Willem. Ja, ik wil een wasseline vol met t-shirts halen, dus dan komt hij daarna je weekend te hingen. Helemaal goed. Voor mensen die zich nog opjaan willen voor die disciplines, waar moet ze wezen? www.kunstbende.nl. Lekker simpel, hè? Yes. Ja. Iedereen meedoen aan, kom op talenten. Je hoeft net super professioneel al te wezen. Nee, en wel superleuke prijzen die je alleen maar verder helpen. Succes, dames. Dank je. Dank u wel.